Inkoppers wordt mede mogelijk gemaakt door APS Groep en Monen Movies. Welkom bij Inkoppers. Vandaag op deze zonnige dag zijn wij te gast bij het ESC Groep 9 Genietentoernooi. Een internationaal toernooi, deelnemers uit Duitsland, Nederland en België voor G11-tallen. We gaan een kijkje nemen. Ja, bij mij staat nu de burgemeester van Heerlen, de heer Roel Wevers. En die heeft zojuist dit fantastische toernooi geopend. Meneer Wevers, dat is een mooie ervaring, hè? Ja, dit is een geweldige ervaring om de opening van dit genietentoernooi te mogen doen. 27 teams uit het hele land die hier echt komen genieten met zoveel plezier en zoveel enthousiasme. Dat wil ik net zeggen, het enthousiasme straalt er meer van dan sommige profs, hè? Dat denk ik wel. Je komt hier aan en je voelt gewoon de energie. De jongens zijn al bezig om gewoon in te trappen. Ze willen er gewoon een fantastische dag van maken. Ja, maar ik merk het zelf aan u. De vreugde die straalt er voor u ook af, hè? Toen ze u benaderde. Niet over na te denken. Nee, dat is het mooie. Er wordt hier niet nagedacht. Ze komen naar je toe, ze omarmen je en ze willen gewoon een fijne dag hebben. En ik gun ze dat van harte. Ja, ik heb net enkele gesproken. Ze waren ook heel spannend dat u er was. Dat zag je aan het gezicht, hè. Er zat echt volle spanning op. Ja, dat klopt. Maar zo gauw ze straks beginnen te voetballen, dan zal die spanning eraf zijn volgens mij. Ja, je kunt nagaan, dit is voor de 10e keer, hè? Ja, dat vind ik wel geweldig. Ook een echt enorm compliment voor alle vrijwilligers die dit mogelijk maken. Er lopen hier 40 mensen de hele dag en die zijn vanaf januari bezig om dit voor te bereiden. Dus respect daarvoor. Dus u hoeft zich niet lang na te denken om hier te komen? Nee, dat is dan heel makkelijk om even in je agenda een gaatje vrij te maken. Want voor mij is dit ook even genieten. Ja, ik wilde net zeggen, uw agenda is ook vrij druk, hè? Dus om dat toch even te doen is ook wel een fijn initiatief. Ja, dat klopt. Natuurlijk is die agenda druk. Maar dit is ook mijn werk en dat hoort er ook bij. En ik vind het fantastisch om straks ook even het eerste wedstrijdje te zien. Ja. Gaan we samen de gele kaarten tellen? Gaan we doen. Okay. Hartelijk dank voor uw tijd en een fijne middag. Graag gedaan. Bij mij staat nou een van de, mag ik maar zeggen, hoofdorganisatoren van dit geweldige toernooi, Jos Slinze. Jos, welkom. Dankjewel. Jos, dit initiatief, hoe is dat jaren geleden ontstaan? Ik moet zeggen, we zijn in 2007 zijn we eigenlijk gestart met het gehandicaptenvoetbal hier bij ESC. En eigenlijk met het idee, mijn zoon die zat toen bij een woongroep met 5 jongens en die wilden graag wat gaan voetballen. En binnen de hele gemeente Heerlen was nergens een vereniging te vinden die geen voetbal aanbad. En toen hebben we gekeken of gesprekken aangegaan met de ESC. En ESC had gezegd, nou, we willen er wel een poging toe doen om te kijken of we met G-voetbal kunnen starten. En dat is een groot succes geworden. Want ik ben al aan het kijken, je bent in 2007 zoiets begonnen. En als je ziet, het is uitgegroeid tot een geweldig toernooi. Ik geloof, je hebt 400 spelers hier rondrennen nu. Klopt helemaal, ja. Ja, het toernooi bestaat nu 10 jaar. Dus we hebben in 10 jaar tijd, alleen onze spelers al, we zijn gegroeid met uiteindelijk 50 man. En ook het toernooi, we zijn het eerste jaar begonnen met 8 teams en nu hebben we er bijna 30 rondlopen. En bijna 400 spelers met een beperking. Ja, wat me opvalt, iedereen is razend enthousiast. Ze vinden het hartstikke leuk om hier te komen. Maar dit lukt je natuurlijk niet alleen, zo'n organisatie. Hè. Je begint alleen en dan groeit het ook. Hè. Ja. Nee, maar dit kan je ook niet alleen doen. Dus we hebben gelukkig op een gegeven moment vanaf het begin een hele actieve vrijwilligersgroep gekregen. En die allemaal heel graag willen meewerken, onbelangeloos op een gegeven moment. Want anders kan je dit niet doen. In de eerste jaren dan is dat leuk om dat met iets proberen op te zetten. Maar als je niet gauw een 10 tot 15 vrijwilligers in eerste instantie hebt, dan lukt het niet. Ja, en dat zijn de mensen die zijn er ook zo enthousiast voor, maar het houdt dan niet op met de vrijwilligers van binnenuit de club. Maar ook bijvoorbeeld de scheidsrechters. Hè? Klopt, ja. We hebben een van de scheidsrechters die hier rondloopt, nou, chef Kessen, oud-speler hier bij ESC. En zelf scheidsrechter, die heeft het op zich gepakt van ik ga die scheidsrechters wel regelen voor het toernooi. Nou, dat levert je, en hij heeft al die contacten met die mensen, dus dat is heel makkelijk. Ja, en ik zag wat oud-scheidsrechters uit amateurvoetballen. Ja, klopt. Zo'n rechterschot. Ja. Nou, er zijn wel mensen die toch ook een sporen in het amateurvoetbal verdiend hebben. En die hebben we toch hier op het toernooi staan. Ja, en ook vrij jonge scheidsrechters, dus toch het enthousiasme dat die hebben, dan is het toch leuk op die leeftijd om dat even te doen, hè, de hele zaterdag.
Nee, maar dat willen we ook doen. Het moet voor iedereen leuk zijn. En we willen de jonge scheidsrechters de kans geven om ook voor hun met G-voetbal in aanraking te laten komen. Want toch de spelregeltjes zijn toch net ietsjes anders dan bij het G-voetbal of gewone voetbal. Dat slidings bijvoorbeeld niet toegestaan zijn. Je moet eerder optreden als er een blessure is. Je laat dat niet doorspelen, je legt het spel. Nou, allemaal dat soort kleine dingen. En dan moeten dus de jonge scheidsrechters die moeten dat wel leren bij hem. Ja, is het moeilijk om teams steeds erbij te krijgen? Want dit zijn er heel veel teams uit België, Duitsland, Nederland natuurlijk. Hè? Maar heb je graag teams erbij? Of zeg je ook hier is een team voor de 10e keer erbij? Nou, ze zijn niet voor de 10e keer erbij, maar ik denk wel de meeste teams zijn er allemaal terugkomers. Maar ja, zoals dit jaar ook, daar hadden we weer een team uit Eindhoven erbij. Of het Sertogenbosch, die hadden zich aangemeld, maar laatst kregen die een vervoersprobleem. Sparta Rotterdam zit hier op een gegeven moment, dus we hebben ook een team van Ajax, van Only Friends, met de organisatie. Ja. Prachtig om te zien. Ja, ik zag zelfs oud-prof Hans Huidersma, die loopt hier ook met Only Friends met zijn team. Dus die zullen wel goed voorbereid zijn, denk ik. Ja, die jongens zijn vanmorgen denk ik om 1:06 beginnen in de bus gestapt om het hier voor elkaar te krijgen. Ja, maar het mooie is, ik zag toen straks, die zitten gewoon een half uur voor de wedstrijd, doen ze al de warming-up, hè. Zijn ze al fanatiek bezig. Ja, sommige teams zijn heel serieus. En zeker ook als je de Duitse teams gaat zien. Die zijn heel alert en heel actief. Voor ons op een gegeven moment zeg je vaak, in Nederland zitten we met 3 verschillende klassen. Een derde, tweede en eerste klasse. In België en in Duitsland heb je vaak op een gegeven moment 4 klassen. En dan merk je eigenlijk de eerste klasse, ik zeg maar altijd op een gegeven moment, er zijn eigenlijk jongens die kunnen best wel een hele goede pot voetballen. Die hebben de goal op 16 meter staan. En ik zeg, die doen niet onder op een gegeven moment voor een derde, vierde team op een gegeven moment in een andere klasse. Jos, dan moet ik je eerlijk bekennen, ik loop hier al vanaf vanmorgen met mijn cameraman met Jan rond. Het is net één grote familie, hè? Ja, maar dat is ook. Wij zeggen ook altijd op een gegeven moment als we een activiteit hebben, we zijn op stap met de genietenfamilie. Ja, het is altijd een genieten dag en ik denk het is een vermoeiende dag, ook de voorbereidingen. Ja. Maar ik zeg dadelijk 5 uur als prijsuitreiking is geweest en we zitten met z'n allen nog even lekker na te genieten in de tent. Ja. Nou, dat is, het is ook het ESC, wat is het, groep 9 genieten toernooi. Ja, groep 9 genieten toernooi, ja. En samenwerken met onze eigen stichting die we nu hebben, de Stichting Echte Heldenclub. En samen met ESC dan beginnen we organiseren we dit. Ja. En groep 9 begint dus ons redelijk welgezind beginnen we ons elk jaar een leuke donatie te geven om we dit kunnen organiseren. Ja. Super, het gaat in elk geval goed, dus we zullen nog meer wedstrijden zien. Ja. Bedankt voor je tijd en hopelijk nog een jaar of 30 verder. Ja zeker, laat ook gaan. Groetjes. En hier sta ik met een oude bekende van mij, oud collega zelf, Hans Huidersma. Hans, hoe gaat het hier? Ja, hartstikke leuk. Een heel goed georganiseerd toernooi, moet ik zeggen. Veel verenigingen die hier zijn, ook uit Amsterdam, Duitsland. Allee, ik moet zeggen, dat is perfect. Alleen ja, goed, wij kwamen toch een beetje kwaliteit tekort. Omdat we toch wat jongeren erbij hadden. En je ziet het toch hier bij zo'n teams waar ook 40-jarigen bij lopen. En, bedoel, dan hebben die kinderen toch wel moeilijk. Maar, ja, het plezier staat er voorop, hè? Het plezier staat voorop, dat is op de eerste plaats het belangrijkste. Maar ja, je wil graag een wedstrijdje winnen en die hebben we gewonnen en daar was ik al helemaal blij om. Ja. En ik kwam er toch nog eventjes in die finale en ik denk, dan moeten we die ook nog pakken. Maar ik dacht dat toen de krachten weg waren, dat ze de kracht niet meer hadden voor wat extra's te doen. En dan weet ik ken je een klein beetje, mag ik wel zeggen. Ja, die spelers die hebben er evenveel plezier in of ze nou met 5-0 winnen of 5-0 verliezen. En de trainer gaat een klein beetje kapot. Hè? Ja, logisch, dat is, zo zit ik in elkaar. En, ik heb dat nog al eerder gezegd. Ik bedoel, mijn zoon is ook trainer nu. En hij zei, die is een heel stuk rustiger als mij. Ja. En, die heeft wel een titel op zak. Maar, ja, die heeft ook nog een titel op de zak. Maar ik zeg nogmaals, vroeger was het toch heel anders. Ik denk dat je nog niet meer kwaad kunt zijn op een groep. Dat het toch een hele andere instelling is. Natuurlijk. Hans, jij bent hier met Only Friends. Ja. 1 of 2 teams zijn hier vertegenwoordigd? Nee, we hebben 1 team van Only Friends. En daar ben ik nu al een jaar of 3 mee bezig. Het is ook coronatijd geweest, dus er zijn ook kleintjes bij, er zijn grote bij, er zijn wat ouderen bij. We trainen 1 keer de week. Iedere dinsdag trainen zo graag en ze vinden het zo geweldig en dit is voor mij voldoening. Maar er is ook een team van Only Friends uit Amsterdam hier, hè? Ja, die zijn hier met twee clubs, met Only Friends 1 en Only Friends 2. Maar ja, die hebben natuurlijk een topteam. Okay. Want daar ben ik zelf geweest met Marielle Hoebe. Ja. En nog wat afgevaardigden. En als je dat ziet, wat die van een sportcomplex daar hebben, ja, het is gewoon top. Ja. Jullie zijn dus in principe de Limburgse tak van Only Friends hier. Ja, zo mag ik dat zien. Ja, wij zijn dus de Limburgers. Is ook eigenlijk een beetje gekomen door de
de baas van Only Friends uit Amsterdam. Dus die heeft ons ook een beetje gepusht voor dat hier op te zetten. Marjelle Huber is er helemaal mee bezig geweest. En ja, dan zijn we daarmee begonnen. We hadden geluk dat we bij Schaatsdag op het complex konden. En dat we in samenwerkingsverband met Schaatsdag werken. Dus dat is gewoon heel goed. Ja, ik heb ze gezien, ze hebben er plezier en dus die hebben een topweekend die gasten. De trainer misschien iets minder. Nee, helemaal niet. Kijk, op een gegeven moment als de wedstrijd is afgelopen, dan is het weer helemaal goed. En dan, die kinderen is voor mij op de eerste plaats het belangrijkste. Die moeten plezier hebben. Die hebben plezier, die vragen van alles. Trainer, kunnen we daarvan winnen? En zo, weet je wel. En ja, goed, ik had de tegenstanders ook nog niet gezien. Ja, dan kan ik dat niet vertellen. En dan, ja, dan maken we afspraken. Ja, goed, de laatste wedstrijd was natuurlijk eventjes wat moeilijker. Ja. Maar die andere 4 wedstrijden in die poolfase, die waren tevreden. Ik vind het in elk geval top dat je al je tijd, je vrije tijd, hè, die zo spaarzaam is tegenwoordig bij iedereen, en je zaligheid erin legt. Dus, ja, dat is ook de bedoeling. Hè. Ik bedoel, we zijn op leeftijd en ik vind dat geweldig om met die kinderen te werken. Ik ben gepusht geworden door Only Friends, door Marjelle Huber, door Jan Rijterschot toen in de tijd. En, ja goed, ik doe dat met alle voldoening. De groep die is groter geworden. Ja. Ik ben begonnen met 4 man. En het is nu al op 13, 14, 15 mensen. Ja, super. Ja. We wensen je er heel veel succes mee. Hartelijk dank. Ik vond het leuk voor dat interview te geven. En ik hoop dat we later wat meer succes hebben. Betaal met alle in de kantine. Ja. En hier sta ik met een speler van Eendracht Termien. Mijn welbekende Willy is dat, hè? Ja. Willy, hoe lang loop jij nou al rond in die voetballerij? Toch van de jaren 80, 70, 80 loop ik al mee. Ja, maar met alle respect, je bent nu hoe oud? Ongeluk gekregen, dan mocht ik niet meer in de gewone competitie spelen. En toen ben ik in 2007 in de G-voetbal terechtgekomen. En tot heden ben ik nog, ik ben nu 65, ben ik nog aan het spelen. 65, maar je loopt als een fris hondje over het veld. Ja, maar het gaat ook ooit een einde aankomen aan het spelletje. Dat gaat ook ooit zeggen, moet ik zeggen van, dat is gedaan. Maar ja, voorlopig gaat het nog wel. Ja, fanatiek zat hè jongen. Ja, fanatiek zat, zonder Viagra. Hey, interview moet je een beetje afhoeren hè. Ja, dat weet ik, maar dat Viagra verhaal kunnen we nou niet bewijzen, hè? Denk erom. Ik vind dat we toch ver zijn gekomen nu met die groep wat we nu hebben. Wat vind je van dit toernooi? ERC heeft altijd vind ik gewoon het beste toernooi. Ik ben in Tilburg ook geweest, Willem II, dat was... Maar hier vind ik gewoon het beste georganiseerd, ook met eten en alles. Dus, en hoe hier opgevangen wordt, vind ik uniek. Ja. Veel teams, hè? Veel ploegen, ja. Het sportiviteit, scheidsrechters zijn goed, daar heb ik geen problemen mee. Ja, het viel me op na de wedstrijd ook, dat is even sportief een handje geven, even knuffelen met elkaar en verder. Ja, andere toernooien wat ik heb gespeeld, er was veel ruzie en dat is zoals in Gent hebben we ook al een toernooi gespeeld. Dat is, ja. Hier vind ik gewoon het sportiefste, hier ga ik ook graag heen. Dus, Willy, hoe vaak heb je gescoord vandaag? Ja, ik ben laatste man, 1 keer. Jij hebt me even in de spits gezet. Die was vriendschappelijk, die wedstrijd. Hebben we toch nog om kunnen zetten in overwinning. Hè? Ja. Dus, ja. En nog even een vraag onder ons, hè. 65 jaar. Ja. Je kunt er nog 5 jaar zeker door, of niet? Dat weet ik niet. Het kan nog 5 jaar zijn, maar het kan ook morgen afgelopen zijn. Weet je niet, hè? Daar kan ik echt van zeggen. Ik voetbal van dag tot dag. Ja. Ik heb hier gewoon een jaar bijgetekend met termijn. Dus het lidgeld is toch enorm. €280 lidgeld betalen wij. Maar jongens zijn sportief, ik voel me daar ik heb daar naar mijn zin en dus heb ik nog een jaar bijgetekend. En we zien me volgend jaar wel. Hè. Super, dus de eerste transfer mogen we al vermelden hier bij RTV Parkstad. Als we ooit niet meer kunnen gebruiken, wil ik wel hier gaan spelen. Bij ERC. We wensen je nog heel veel succes in die, volgens mij in de finale. Hè? Ja, finale zeker, want we hebben in de pool zijn we poolwinnaar geworden. Dus ik neem aan dat we dan in de finale zitten. Hè. We gaan kijken, succes. Ja, we zullen wel zien. Hè. Mario en cameraman Jan, tot in de pruimentijd hè jong. Oh ja. We staan hier met chef Kessen, een van de mede-organisatoren van dit toernooi. Hè. Chef, hoe verloopt dit? Nou, tot op heden gaat het best goed. Ik heb er dan wel een rotwedstrijd tussen gehad waar je dus moet optreden. Maar helaas, dat moet ook gebeuren. Dat is voetbal, hè. Dat kan van alles gebeuren. Hey, maar het valt me op, mede-organisator, maar je staat hier ook in een scheidsrechterspakje. Ja, dat is mijn beroep bij ons G-elftal om zaterdags de wedstrijden van het G te fluiten. En ik doe dat met veel plezier. Ja, want jullie zijn hier vertegenwoordigd met 3 elftallen, geloof ik, hè? Met 3 elftallen, ja. Je hebt een G1, G2, G3. G3. En we zijn zelfs bezig met een G4. Mag ik dat ook zo zien, zeg, als één is dan zeg maar je beste team, of doe ik de andere ermee tekort? Ja, nee, G3 is eigenlijk het leukste team voor mee te werken. Want het maakt niet uit of die jongens met 10-0 winnen of met 10-0 verliezen. Of die nog een eigen goal maken of een goal scoren. Juichen even hard. Altijd plezier. Ja.
En enorm veel respect naar de leiding toe. En dat mis ik bij die hogere teams iets minder. Daar zie je al aan dat die gasten wat agressiever zijn en echt voor het winnen gaan. Onder elkaar beginnen soms te schelden. En dan moet ik als scheidsrechter optreden en zeggen van jongens, hou eens wat rustiger. Want jouw medespelers doen ook hun best. Net zo goed als dat jij dat probeert te doen. Ja, het viel ons wel al op. Het is ook emotionele betekenis voor die gasten. Want sommigen zitten er echt heel diep in betrokken en dan wordt er flink gescholden. Hè? Ja, als je dat maar weet. Maar daar halen ze zichzelf mee uit het spel. Je weet wel van vroeger, je hebt zelf ook gevoetbald. Als je dus begon te schelden op elkaar of wat dan ook, dan haal je je uit je eigen spel. En dan word je alleen maar slechter en niet beter. Zo, ik loste alles met liefde op. Ja, dat is het belangrijkste, ja. En dit, hè? Eerste bal. Eerste bal en dan de man. ja, nee, dat is goed. Daar ben ik helemaal met je eens. Dit toernooi is de 10e keer, hè? Daar hebben we het al een keer over gehad. Ja. Hè? Het groeit, maar je merkt ook dat de mensen eromheen die meekomen, het begeleidend publiek, iedereen is er enthousiast over. Hè? Ja, maar dit is een toernooi hier in het Limburgse, dit is het grootste Limburgse toernooi. En het is altijd internationaal geweest. Dus jammer dat er wat afmeldingen zijn geweest door omstandigheden. Ja goed, dat heb je altijd. Ik heb ook in het scheidsrechtersgebeuren heb ik ook een paar afmeldingen gehad. Ja goed, dat wordt dan weer opgevangen door andere mensen. Die dus dan wel weer bereid zijn voor in te vallen. En dat is het mooie ervan. Dus, Dan hebben jullie 3 elftallen, hè? Er wordt dus ook nog getraind met die jongens door de week. Ja, er wordt 2 keer in de week getraind, de maandagavond en de donderdagavond. En als je dan ziet hoeveel mensen dus op een training zijn, dat je toch ongeveer zo'n 25 tot 30 mensen van gehandicapten op de training ziet. Ja. En dan gaat het net zo fanatiek toe als in een wedstrijd. Ja, dat is mooi. Nou, wat ik zelf mooi vind is dat iedereen hier bij ESC, ook als je de kantinemensen ziet, iedereen is vrijwilliger hier mee aan het helpen. En dat is, ja, iedereen heeft er evenveel plezier in. Hè? Ja, maar dat hoort ook. Kijk, dit is een doelgroep in de maatschappij en die moet je ondersteunen. En die kun je alleen maar ondersteunen door dus vrijwillig mee te gaan werken. Ja. Met een hele hoop dingen. Ik heb jou in het verleden even benaderd voor dit op te nemen. Dat de jongens een beetje meer aandacht krijgen. Nou, ik vind dat geweldig. Nee, maar wij vinden dit, wij hebben alles met voetbal, hè? Dus ja, daar hoort dit ook bij natuurlijk. Hè? En ik moet je eerlijk zeggen, ik heb een paar leuke trucendozen gezien bij die gasten. Ja, pas op, daar lopen best goede voetballers rond. Ja. Als ik G2 bij ons pak, dan loopt er een rond, die schiet jou dubbel. Zo hard trapt hij. Die trapt dus strak een bal op goal. Die komt dan tegen de paal aan. Dan zou je zeggen, die paal die moet omknikken, zo hard ging dat. Dus, ja, maar die zul je tegen je lichaam aankrijgen. Dan ga je plat. Okay. Die heeft een schot in de poten, die jong. Als hij dat nog rustig doet, gaat hij erin. Maar nu wil hij dat uit alle macht. Ja. En dan gaat hij tegen de paal op. Hè. Dan... Oké, maar wat je dus ook ziet is dat er zijn bepaalde, ja, mag ik zeggen, degradaties in een handicap. Hè? Ja. Heb je dus ook, hè? Ja, ik neem aan. Graden zijn. Ja. Als je nou in Duitsland bent, dan heb je dus verschillende stofens noemen ze dat. En er zijn ook geloof ik 3. Dus je hebt de mindere, de tussengroep en de grotere groep. En dat ligt dan aan het handicap wat je hebt. Dat is hier in Nederland niet. Als ik bijvoorbeeld een kootje van mijn vinger af heb, mag ik met de G meedoen. Kijk, en dat vind ik overdreven. Dat kan eigenlijk niet. Zo hebben wij dus ook in de competitie elftallen gehad. Daar zie je gewoon aan dat er spelers meedoen die dus zondags nog op een tweede mee kunnen. En dan zeg ik van jongen, dat kan niet. Daar doe je de anderen tekort mee. Het plezier van die anderen wordt ontnomen. Ja, we merken het ook in de wedstrijden. Er zijn sommigen bij die zijn heel fanatiek in het coachen. Ja. En dat is natuurlijk die andere helft zou dat niet begrijpen bij wijze van spreken. Ja. Maar dan zie je ook al onderling de irritaties ontstaan. Hè? Nee, dat klopt. Het komt ook vaker nog van de kant uit als vanuit de wedstrijd. Als ik jeugd fluit, dan heb ik meer moeite met de ouders langs de kant en begeleiding als met de spelers in het veld. Dat begin je hier bij de G ook een beetje te merken. Er zitten wat coaches tussen. Die komen pas erin en dat moet erop, hè? Dat moet gaan. Het hoeft niet, het moet plezierig blijven. En het plezier, dat vind je bij heel veel gezichten terug. Als je die jongens aankijkt allemaal, het is allemaal smile. Dus ik heb gekeken, plezier is er, maar ook de energie om te gaan. Dat zie ik iedere keer. Nou Zef, we gaan weer verder kijken. We wensen jou in elk geval bedankt in eerste plaats voor deze toelichting. Succes dadelijk met fluiten en met het verloop van het toernooi. Ja, graag gedaan. Dus, en jullie bedanken in ieder geval voor de moeite te nemen om hier naartoe te komen. Graag gedaan. Ik heb nog wat, voordat jullie weg zijn, even mij waarschuwen. Ik heb nog een kleinigheidje voor jullie beiden. Dus, niet jammer. Dat is niet nodig, die envelop met €500. Ik heb anderen gehad, daar ben ik 3 maanden mee bezig en die komen niet. Oké, Zef, bedankt. Dank je wel.
Inkoppers wordt mede mogelijk gemaakt door APS Groep en Monen Movies.